Ik heb ook wel eens een keer zo'n kleine Beamer gekocht voor €30. Was ook niet waar. Ik weet wel dat ik tegenwoordig aanbiedingen zie die wel steeds meer op het echte gaan lijken. Dus het wordt nu denk ik wel een beetje oppassen. Jaarlijks worden duizenden mensen opgelicht door netwebwinkels. Reden voor ons om in deze vorm van oplichting te duiken en wij ontdekten dat Ideal en Meta veel meer kunnen doen om oplichting tegen te gaan. Naast mij staat Peter. Peter, jij hebt het onderzoek gedaan. Even voor de mensen thuis, wat is precies een nepwebshop? Je bestelt daar wel iets, maar Je krijgt het niet geleverd. soms krijg je wel iets, toch? Heel soms krijg je inderdaad een klein prulletje opgestuurd, bijvoorbeeld een stel vetertjes. En dat is eigenlijk alleen maar bedoeld om een track-and-trace code te genereren die je dan toegemaild krijgt, waardoor je vertrouwen hebt van nou het komt eraan, maar dan krijg je alleen die vetertjes. Ja, en dan nog even voor de duidelijkheid, een nepwebshop, dat is wel echt iets anders dan dropshipping, hè? Klopt. Dropshipping is eigenlijk dat jouw order doorgaat naar China en China stuurt een pakketje naar je toe. Dan ben je misschien teleurgesteld, je krijgt wel iets geleverd, de kwaliteit is minder, maar dat is toch iets anders dan een nepshop die puur je geld wil innen. Ja, ik heb wel op een nepwebshop gezeten en je kon het echt zien aan hoe de site eruit zag. Heel slordig, veel te goede aanbiedingen. Die hele webshop, de hele website was alleen maar gericht op één product. En toen dacht ik, dit is wel vreemd. Ik was aan het scrollen op Instagram en toen kwam ik een advertentie tegen van Dutch Outlet. En ik had die naam wel al vaker gehoord en er stonden ontzettend gave Tommy Hilfiger schoenen op de foto. Dus dat triggerde mij heel erg om daar op te klikken. Het zag eruit als een mooie website. De prijzen waren ja, wel verlaagd, maar voor mij niet te mooi om waar te zijn. Maar uiteindelijk bleek het toch een nepwebsite te zijn. Bij het landelijk meldpunt internetbelichting van de politie komen jaarlijks tussen de 40 en de 50.000 aangiftes binnen met betrekking tot oplichting. En ongeveer 30.000 daarvan zijn toe te schrijven aan webwinkels, waarvan het vermoeden bestaat dus dat die malafide zijn. Het gemiddelde schadebedrag ligt rond de €350 per aangifte, maar daar zitten ook uitschieters bij van 50.000, dat iemand benadeeld is. Maar per jaar zit het ongeveer tussen de 10 en de 14 miljoen euro. Ik heb in totaal voor €150 aan spullen besteld die ik nooit heb ontvangen. Waar ik ontzettend van baalde, want daar had ik heel veel andere leuke dingen mee kunnen doen. Ik had er goed van uit eten kunnen gaan. Peter, wat heb je precies onderzocht? Nou, ik heb dus naar 100 nepshops gekeken. Elke dag heb ik gekeken welke sites door de politie zijn gemeld als malafide. En ik heb daarbij gekeken naar wat voor advertenties er eigenlijk leiden naar dat soort shops. Wat ze zoal zeggen te leveren en hoe je kan afrekenen in die shops. En? Wat heb je ontdekt? Nou, wat me heel erg opviel is dat 71 van die shops adverteert via Meta, dus Facebook en Instagram. Eén keer had ik wel zeg maar een klein gevoel dat ik van Instagram een link had geklikt dat ik dacht, oh leuk, misschien zou ik dit kopen. En toen keek ik er even goed naar. Het was iets dat normaal gesproken zo €400 kostte en hier gewoon ja, €20 en dan geloof je het gewoon niet echt. Wat me ook opviel is dat ik bij 45% van die shops met Ideal kon betalen. En dat is heel gek. Dat is wel gek, omdat Ideal heeft toch een betrouwbaar imago. En het is ook een betrouwbaar betaalmiddel. Alleen ja, criminelen misbruiken dus dat imago om mensen te verleiden te betalen. Vanuit de advertentie op Instagram kwam ik op een website terecht die wel wat anders was dan de advertentie. Die kende ik nog niet, dus toen ging ik wel wat scherper onderzoek doen. Het zag eruit als een keurige website, goed in elkaar gezet, duidelijke Nederlandse taal, een link op richting Trustpilot. Ja, normaal gesproken kijk ik op een website die ik niet ken ook wel of ik een adres zie staan of een KVK-nummer of een IBAN. Maar deze website zat zo keurig in elkaar en ik kon betalen via Ideal. Dus toen dacht ik al helemaal van nou, dan hebben we 1 en 1 is 2. Dus dat is een goede website, dacht ik. We zien dat slechts 1/3 van de benadeelde aangifte doet, hè? Misschien wel 1/4. Dus het schadebedrag dat ligt vele malen hoger. En het overkomt iedereen. Dus het is niet alleen voor ouderen, het geldt ook voor jongeren. En het is zelfs mij bijna een keer overkomen. Op Instagram zag ik een product voorbij komen waarbij de prijs eigenlijk net iets te mooi was. En voordat ik het wist, klikte ik erop waarbij ik dacht van, oh, maar dat kan eigenlijk niet. Nou zijn die nepwebshops zo'n groot probleem, maar zijn ze dan zo makkelijk op te zetten? Ja, het is bijzonder eenvoudig om een webshop te bouwen. Je hebt tegenwoordig online platforms zoals Shopify, waar je echt in een uurtje een webshop in elkaar hebt geklikt. Hier bijvoorbeeld
Dit is dan zo'n webshopbouwer. Daar met alleen met een creditcard en een e-mailadres kun je daar een account maken. En dan heb je echt een heel professioneel uitziende shop. Nederlandse teksten. Vertaalmachines worden natuurlijk ook steeds beter. Ja, dat klopt. Dus je kunt het ook heel makkelijk op maat maken. Je voegt een betaalmiddel toe. Je kunt zelf vrij eenvoudig reviews inplakken. Dat zijn nep-reviews. En je drukt op de publiceerknop. Dan heb je gewoon een goed uitziende webwinkel die niet van echt te onderscheiden is. Ja, dat klopt. Het is gewoon een webshop, alleen je levert niks. En die blijft dan tot in alle eeuwigheid bestaan? Ik heb gekeken en in mijn onderzoek kwam naar voren dat ze gemiddeld 45 dagen live zijn. Ik denk dat het vaak mee te maken had dat ik textueel iets las. Dat ik denk van ja, dit is gewoon geen goed Nederlands. Ik ben nogal op de taal, dus dan denk ik, dat klopt niet. Ja, tot een aantal jaar geleden was een website duidelijk te herkennen, ook aan het taalgebruik. Dat was gewoon vertaald. Maar dat zien we steeds minder. Het wordt allemaal professioneler, dus dat is niet het enige waar je op moet letten. Onder het plaatje van de schoenen stond ook een plaatje van Trustpilot. Ja, ze hadden er blijkbaar zo goed over nagedacht dat ik zelfs op het plaatje van Trustpilot kon klikken. Nou, toen werd ik doorgeleid naar Trustpilot en daar waren de reacties eigenlijk lovend, snelle levering, goede producten. Maar achteraf bleek dat op het moment dat ik op die Trustpilot link heb gedrukt, dat ik omgeleid werd naar een Trustpilot website voor een andere webshop. En dat scheelde maar 1 letter. Dus daar heb ik op het moment dat ik daar op die link drukte, heb ik dat over het hoofd gezien. Toen ik de recensies zag van de website waar ik daadwerkelijk had besteld, toen wist ik wel hoe laat het was. Een echte webshop, dat herken ik aan de manier waarop je moet betalen. Als ik met Ideal kan betalen, dan vertrouw ik het meestal wel. En zeker in de laatste stappen bij de betaling. Ik denk dat je dan ook wel misschien wel alarmbellen ziet afgaan. Nou zei je nog iets anders opvallends, want je noemde Ideal. Wat is daar mis mee? Wat ik zie is dat vooral buitenlandse betaalproviders, dat zijn bedrijven die zeg maar die Ideal betalingen regelen, dat die hun checks niet goed op orde hebben. Dus Ideal doet dat niet zelf, maar er zijn andere partijen. Klopt. Daar kun je dan een Ideal betaling, zeg maar die functionaliteit op je website kun je aanvragen. Klopt. En daar gaat de controle niet goed, zeg jij. Ja, en dat hoort niet. En de eigenaar van Ideal Currents, ja, die heeft daar een verantwoordelijkheid. En die moet gewoon die bedrijven veel strenger aanspreken op wie ze toelaten in het systeem. En spreek je ze daar dan op aan of heb je dat al gedaan? Ja. En ze zetten echt heel veel stappen, maar er moet nog gewoon echt een extra stap gezet worden. Ik kwam erachter dat het niet zo'n goede website was op het moment dat ik betaald had. Ik een bevestigingsmail kreeg waarin direct stond de levering is vertraagd. Toen dacht ik, oh dat is gek als je adverteert met binnen 2 dagen in huis, maar je meteen wel bij de bevestiging al laat weten dat het langer gaat duren. En daarna heb ik bij mijn afschrijvingen op mijn bankieren gekeken en toen bleek het een Duitse rekeningnummer te zijn. En dat was het moment dat ik dacht, hier klopt iets niet. Als je benadeeld voelt, dan kun je aangifte doen op politie.nl. In het aangifteformulier vragen wij heel gestructureerd data van slachtoffers, wat er gebeurd is. En aan de hand van die data kunnen we heel snel aard en omvang vaststellen. En op het moment dat er een melding binnenkomt of een aangifte ten aanzien van de webwinkel, gaan we die webwinkel onderzoeken. En waar we met name naar kijken is, waar is die gehost? Is dat bijvoorbeeld in het buitenland? Hoe lang is die website al in de lucht? Maar ook of die persoon zich anoniem op het internet begeeft. Het is natuurlijk raar als je aan je website geen enkele naam hangt. Nou, op het moment dat wij tot de conclusie komen dat die webwinkel malafide is, dan proberen wij die website offline te halen door allerlei partijen in kennis te stellen. Bijvoorbeeld banken, de Autoriteit Consument en Markt. Maar ook de partijen die de betalingen verzorgen tussen de consument en de uiteindelijke frauduleuze webwinkelier. Ook die wordt in kennis gesteld zodat die betaalmogelijkheid doorsneden is. En uiteindelijk sturen we ook een notice and takedown, dat is een verzoek aan de host om de website offline te halen. En in 9 van de 10 gevallen gebeurt dat ook en ook wel binnen 2 dagen. Nou zei jij net dat een groot deel van de advertenties ook bij Meta vandaan komt. Hè? Ja. Moet Meta dan ook meer doen tegen dat soort advertenties? Dat vind ik wel. Ja, ik heb zelf gezien dat het wel heel erg makkelijk is om te adverteren. Dus ja, daar heeft Meta gewoon een taak om actiever die adverteerders te gaan weren. En als zij een melding krijgen van bijvoorbeeld de politie, ja, dat lijkt me toch dat Meta daar minimaal gewoon antwoord op moet geven. Dat gebeurt niet altijd. Dan moeten gewoon acuut die advertenties voor alle advertenties voor de shop moeten weg.
Ja, we hebben ook aan Meta gemeld, alleen het resultaat was niet altijd bevredigend. Wat Meta wilde was meer bewijs. En ja, wij kunnen niet meer als 99,9% bewijs leveren. En hopen dat inderdaad zo'n partij overtuigd raakt van het feit dat het malafide is. En Meta heeft ook volgens mij een wettelijke verplichting, toch? Klopt, ja, dat is de Digital Services Act. En die houdt in dat een platform, een groot open platform zoals Facebook, zijn verantwoordelijkheid moet nemen en actief malafide content moet weren. En een malafide advertentie is natuurlijk malafide content. Ja, dus toezichthouders zouden ook op kunnen treden tegen Meta en eventueel boetes op kunnen leggen. Ja, in principe kan dat. Eerst zullen ze natuurlijk Meta aanspreken, vragen om hun systeemrisico's te onderzoeken, hè, want dat staat in de wet, in de DSA. En ik vind malafide advertenties voor malafide shops vind ik een systeemrisico. Dus dat gaan we ook aangeven bij de Europese Commissie. En ook Meta zullen we natuurlijk aanspreken erop. En ik vind dat ze het moeten onderzoeken en dat ze meer moeten doen om malafide advertenties te weren. Ik denk dat ik eigenlijk altijd een beetje bij dezelfde webshops wel bestel. Net als een Zalando of zo. Er zijn echt grote sites die heel veel merken aanbieden. Gisteren nog bij bol.com iets besteld. Ja, dan weet je gewoon dat is een goede website die iedereen gebruikt, zeg maar. Heb je nou ook nog tips? Hoe kun je ze bijvoorbeeld herkennen, die netwebshops? Nou, als het dus echt onrealistisch hoge kortingen zijn, dat het hele assortiment in de aanbieding is. En wat ook kan zijn is dat de domeinnaam erg lijkt op van een bekende shop. Dus bijvoorbeeld bolshop.com, noem maar wat. Dat lijkt dan heel erg op bol, uiteraard. Precies. De nepwebsite herken ik aan de URL. Bijvoorbeeld een O wordt een 0, zoiets. Net een streepje ertussen of een dingetje wat het net anders is. En wat kun je zelf doen? Nou, als je twijfelt over de webshop kun je kiezen voor betalen met creditcard of PayPal. Omdat je dan dus je geld kan terugkrijgen mocht het misgaan. En hoe zit het nou met die reviews? Kun je die eigenlijk wel vertrouwen? Nou, als reviews op een nepshop zelf staan of op een webshop, die kunnen gewoon dat kunnen plaatjes zijn. Dus ja, die kunnen gewoon nep zijn. Als je op Trustpilot zelf kijkt, zijn het meestal gewoon normale reviews. Vooral veel googlen, Reddit kijken van hey, is dit bekend, is dit een echte website? Recensies ook op andere websites. Of ze hebben voor recensies betaald, dat kan ook natuurlijk. Maar meestal hebben die slechte recensies en dan als je ook de recensies gaat lezen in plaats van gewoon de score bekijkt, dan komt daar ook al vrij snel uit van hey, dit klopt niet. Als er een adres bij staat, ga kijken waar dat dan zit. Dat niet alleen het contactformulier er staat. Via veiliginternet.nl kun je Scam Advisor raadplegen. En dat is een website die eigenlijk gewoon gegevens haalt van het internet en je een advies geeft. Maar je kunt ook naar politie.nl. Op politie.nl heb je de checkfunctie. En de checkfunctie, daar kun je 4 gegevens controleren die een slachtoffer ons verstrekt. En dat is bijvoorbeeld het bankrekeningnummer, het telefoonnummer wat opgegeven is, het e-mailadres of de domeinnaam, de URL. En als er meerdere aangiften zijn gedaan, dan krijg je daar dus een melding van. Dus eigenlijk krijg je een soort waarschuwing, ga niet in zee met deze verkoper. Daar komt het wel op neer. Als je opgelicht bent, doe dan vooral aangifte op politie.nl. Maar als je het vermoeden hebt dat je opgelicht bent of dat je een malafide webwinkel ziet op het internet, kun je daar ook melding van doen op politie.nl. En allebei de gegevens die worden meegenomen in het opsporingsonderzoek wat wij doen. Wat ook een goed plan is een review plaatsen over de shop, zodat anderen daar ook gewaarschuwd worden. En als je betaald hebt, probeer de betaling te betwisten. Hè, als je creditcard of PayPal hebt gebruikt. Dat werkt ook? Dat werkt meestal goed. Ik wist niet dat ik aangifte kon doen hierover. Ik denk dat ik er niet over na heb gedacht, omdat ik vond het geen gigantisch bedrag. En ik had ook het vermoeden dat het misschien zo'n klein onderwerp was, dat het geen impact zou hebben als ik aangifte zou doen. Dus eigenlijk is de allerbelangrijkste maatregel die we met z'n allen kunnen treffen, is aangifte doen bij de politie. Ja, dat is heel goed om te doen, omdat dan dus andere mensen niet slachtoffer worden. Maar krijg je dan ook wel eens je geld terug? Denk het niet, hè? De kans is vrij klein. Laten we daar eerlijk over zijn. Als je met Ideal betaald hebt, dan is toch het geld meestal weg. Maar het is een kleine moeite om aangifte te doen. En ja, daarmee voorkom je dus dat andere mensen ook slachtoffer worden. Ik voelde me zo ontzettend stom.
Ik had eigenlijk nooit verwacht dat ik hierin zou trappen. Ik ben natuurlijk van de jonge generatie, dus wij groeien hier een beetje mee op. Ik had verwacht dat ik dit echt wel had gezien. Maar het zag er zo goed en netjes uit. En ja, ik ben er toch ingetrapt. En ik vond het eigenlijk gewoon een beetje gênant. Ja, doordat ik dit nu heb meegemaakt, ben ik wel even klaar met koopjes jagen. Dus ik bestel mijn schoenen tegenwoordig wel gewoon op een bekende website. Het lokaal winkelen staat bij mij bovenaan hoor. Echt koplokaal, dat is mijn motto. We zijn heel benieuwd wat jij vond van deze video. Dus laat een reactie achter in de comments. Abonneer je op ons kanaal en heb je zelf ook iets te melden? Ga dan naar ons Meldpunt Eerlijk.